Het was die in Haasik nog een hele storm en dat nog een roege nacht met buien met tongen. In de bos het voelt zelfs 16 mm en het wie het nog niet in. Het is klinkende kleren jest, maar toch het weekend houdt wel wat positiefs. Ik zet het op een berichtje. Joen, eerst nog een paar buien in het watergebied met kans op tongen. Daarna een droge periode, let er vannacht op een nijbuien in het watergebied kans op tongen. En ik kans op insteten. Temperaturen vannacht 4 of 6 graden, een krachtige wind, betekent hut in het watergebied uit west tot zuidwest waait. Morgen in de maand nog de buien, in de middag droge waar, de zinnen erbij en dan knapt het wat op. Temperaturen 9 of 10 graden en de windmoon west-zuidwest in het watergebied krachtig betekent hut, op orenplakken matig en vrij krachtig. En dan terug naar het waar van de joen. Weer een paar buien met kans op tongen, die hield ik voor de nacht en dat hield ik voor het watergebied. Snij, een paar buien of buikens in de maandtijd, in de middag het droge waar, overal droeg, maar ik zeggen, alleen nog die buikens even in het watergebied in de maandtijd. En verder een temperatuur om het bij de 9 graden heen. De zinnen komt erbij. De wind wat minder sterk, matig en vrij krachtig, uit zuid-zuidoost kunnen ze even krachtig worden in het watergebied. En dan terug naar Manje, Ties en Waantje, 3 dagen op een berichtje met zo'n 9 graden. 3 dagen met een protte bewolking. Op Manje werden zijn wat meer zinnen. Een buik op Manje, op Tiesje, op Waantje een beetje ruim misschien. Nou ja, dat is het beeld. En of dat ik zo terugzet, we moeten morgen maar weer even in het Waasje.